De onlis van stroomkabels zal een zwiere oorslag wezen op de kwetsbare natuur in de Waadzee. Neffens tientallen wetenschapers binnen onder andere de Mokselbanken aan de zuidkant van Schiermonnikoog tegen kwetsbaar. En dat is correct het plak werd de zwiere stroomkabels van Tennet terug in de matten. Het gaat om de wandtijroute. Onderzoeker en hoogleraar Tjesse van der Heijden is vregen door de Tweede Kamer om zijn wetenschappelijk erg op de situatie schijnen te letten. Wij hadden dus voor het eerst nog wat gegevens bij om te zien van ja, hoe ziet die route er nou qua soortendiversiteit en ook correct uit. Nou en dan zien we eigenlijk dat Tennet een route kiest waar eigenlijk de meeste biodiversiteit zit, de hoogste biodiversiteit eigenlijk die op het water vinden kunnen. Dus vanuit een ecologisch perspectief nemen ze haast de meest skeerlijke route die je maar bedenken kunnen. Het gaat om de verbinding van een nieuw Wiemoenenpark naar de Verste Walta. Werd de onderzoeker hoe verteld is de westelijke variant. Bij de eestelijke variant zou er mogelijk minder skeer wezen, al is dat nog net uitzocht. Vooral de werkzaamheden op het water zullen zo ingrijpend wezen dat het hoe dan ook dreig wordt voor de natuur om te herstellen. Het begint eigenlijk bij dat wandtij, dat is lekker rustig. En dan komen die mossels er bovenop en die bouwen dat landschap. En van dat landschap profiteren dus al die orensoorten, dus de vogels, de vissen, die profiteren ervan. Nou ja, en je begint nog eigenlijk te zeggen aan de stoelpoorten van dat landschap. Dus als je daar terugheen rent, dan zul je dat vaak al weken of zelfs maandenlang keer dat we weer omzien. En dan mag je voorstellen, dat zijn enorme overgroeide rupskraan terugheen sturen. Ja, en ik had daar wat moeite mee voor te stellen dat dat geen negatieve effecten had. De Tweede Kamer is kritisch over de kar van Tennet. Eind van het jaar wordt de kar maken en start het vergunningstraject. Al wil Van der Heijden variëteit nog wel om tafel met de ingenieurs. Wat ik constateer is dat de ingenieurs van Tennet en de soorten van het wat blijkbaar dezelfde voorkeur hebben. Die volgen dezelfde route, zullen we maar zeggen. Ja, ik denk dat we in de Waadzee is een Natura 2000 een werelderfgoedgebied. Ik denk dat we toch maar snel eerst maar zien wat is qua natuur wenselijk. En wij moeten dus met de ingenieurs in gesprek van ja, waar zou het qua natuur en qua techniek allebei kennen. Dus hoe kunnen we nou die optimale combinatie vinden? En daar maar beginnen.